Een prachtige zonnige dag om naar een evenement als dit te komen. En dan heb ik het over de 139ste jaarmarkt hier in Sint-Jasteen. Of zoals wij zeggen, op Steen. Er is veel te zien en veel te doen. En wij gaan een rondje doen. Namens het comité en mezelf wens ik iedereen een gezellige dag toe. En dan rest me nog één persoon te bedanken. Namelijk onze burgemeester. Al 3 jaar op rij maakt ze tijd vrij voor op haar dorp samen met mij de officiële opening te doen. Hartelijk dank burgemeester. En dan geef ik graag het woord aan u. Daar hoef je natuurlijk helemaal geen dankjewel voor te zeggen. Maar wat je zegt, het is ons dorp en het is een fantastisch evenement. Ik begrijp dat er vrijwilligers afvallen. Die dan stiekem toch komen helpen. En dat er ook wel nieuwe vrijwilligers zijn. Dat is mooi. Het is natuurlijk een jaarmarkt vol met tradities. Paardenkeuring, mooie kramen. 80 kramenmensen dit jaar. Dat is echt wel de moeite waard. En vanmiddag ga ik ook nog bij de paardenkeuring kijken en de prijzen uitreiken. En het enige wat dit jaar anders is dan anders is dat we dit jaar niet bij de kroon terecht kunnen. We weten allemaal waarom dat is en ook hoe verdrietig dat is. En hoe ze gemist wordt. Maar dat is ondanks hebben we vandaag een fantastische dag voor een fantastische jaarmarkt. Zullen we hem samen openen? Hierbij verklaren wij de 139e jaarmarkt. 139 hè? Dat is de moeite hè? 139e jaarmarkt Sint-Jasteen. Met vreugde en mooi weer officieel voor geopend. Ik heb de oud-voorzitter bij me. Kunt u zich even voorstellen, alsjeblieft? Dat wil ik met alle plezier doen. Mijn naam is Fons Dobbelaar, geboren het over Ivan van Steen. Ik ben 20 jaar voorzitter geweest. En ik heb het 5 jaar geleden overgedragen aan Nico van Putten. Maar ik heb vorig jaar besloten om te stoppen in de stichting, ook gezien mijn leeftijd. Dan denk ik van, we hebben goede jonge mensen, dan moet je een stokje overdragen. Ze hebben mij nog wel gevraagd om wat hand- en spandiensten te verrichten. Dat doe ik met alle plezier en dat blijf ik doen. Dus ja, we gaan zo wat verder zeker, ik weet het ook niet. We gaan jou straks nog even verder zien, dat bij de paarden dan. En wij gaan even verder rondkijken. Dankjewel. Graag gedaan, graag gedaan. Ik heb iemand van de organisatie bij me. Kunt u zich even voorstellen, alstublieft? Ja, dat kan zeker. Ik ben Davy van Broek en ik ben lid van het comité van de jaarmarkt. Ja. Wat kunnen we vandaag zoal verwachten, Davy? Om te beginnen mooi weer natuurlijk. En wat de jaarmarkt op Sint-Jasteen typeert. We hebben diertjes, we hebben mechanisatie, we hebben kraampjes. Gezellig de cafés open. Prachtig weer. Ja, meer dan dit moet het niet zijn. Ja, dan wordt het inderdaad een heel feestjaar. Nou, we gaan de boel bekijken hier en het zou wel gezellig zijn en we gaan maar lekker eten en drinken. Dat gaan wij ook doen. In ieder geval veel plezier en nou ja, tot later. En dan heb ik hier de nieuwe voorzitter, al een paar jaar denk ik. Nico, vertel eens. Sinds 2016 heb ik het stokje overgenomen van Fons. Dus 2016 overgenomen en 2017 echt gestart in het editiejaar 2017. En dan afgezien van de 2 coronajaren ben ik nog steeds voorzitter. Dus Maar je vindt wel een hele leuke job om te doen. een hele leuke job. Dit is nu inmiddels voor de 6e keer de opening, samen met de burgemeester. De eerste 3 keer was het nog met Jan Frans en nu is het met burgemeester Ilona. Welke uitdagingen komen er zo bij kijken bij het voorzitterschap?
Uitdagingen? Nou, ik word dan wel voorzitter genoemd, maar wij doen het allemaal samen, vind ik wel. Dus ja, we trekken samen met elkaar. En ja, ik heet dan nu toevallig ook voorzitter, maar dat, ja. Nou, ik wens jou heel veel succes verder en wij gaan kijken. Dankjewel. Ja, dankjewel. Ik heb hier iemand van de carnavalsvereniging van de Kling. De buren, zullen we maar zeggen. Ja, welke activiteit hebben jullie op touw gezet hier? Wij doen een enveloppenactie, €2 voor een envelop en je hebt altijd een mooi prijsje. Ja. En waar gaat de opbrengst naartoe of wat is het doel van deze actie? De opbrengst is voor de carnavalswagen, daar kopen we verf van, polyester, voor de kleding. Ja, een kleine bijdrage voor de wagen eigenlijk. Nou, daar komt best wel wat bij kijken natuurlijk, dus ik hoop dat heel veel loten verkoopt vandaag. Ik hoop het ook. Maar ja, het is mooi weer, dus we hopen dat het druk wordt. En, ja. Het is nog maar net begonnen, dus ik wens jou heel veel succes. Dankjewel. Veel plezier nog. Ik heb hier iemand van VV Steen bij me. Wie ben je? Ja, Dennis Hendricks van VV Steen 2. Wat doen jullie hier vandaag? Nou, we staan hier al 25 jaar op de jaarmarkt, denk ik. Wij niet, zijn we iets te jong voor. Maar al 25 jaar een traditie van Steen 2 om hier geld op te halen voor wat we maar willen. En de laatste jaren is dat voor een teamuitje met de tweede. Dus ik wou vragen, wat is het doel van de opbrengst? Dat is echt om op stap te gaan. Ja, dan gaan we met deze groep gaan we denk ik al de afgelopen 7, 8 jaar naar het buitenland. Dus Warschau, Krakau, Praag, Mallorca. We zijn overal al geweest. En houden altijd geheim voor het meeste van de groep. Maar daar halen we geld voor op. En met hoeveel mensen staan jullie hier nou vandaag? Vandaag een stuk of 15 denk ik. Hoe belangrijk is het om dat geld in te zamelen? Ook al voor de club en voor anderen? Ja, voor ons heel belangrijk, want we hebben een boetepot. Als je bijvoorbeeld de kledij niet aan hebt van VV Steen tijdens de wedstrijddagen. Maar hier halen we honderden euro's mee op door de loodjes te verkopen. Dus dat is onze grootste inkomstenbron eigenlijk. Altijd prijs voor 50 eurocent. 1, 2, 3, 4, 50 eurocent. Ik heb hier een meneer bij me die verkoopt voornamelijk stripboeken. Meneer, wie bent u? Ik ben Piet Gilde. En ik zie dat u heel veel stripboeken verkoopt. Er is heel veel vraag naar. Ja, dat is heel veel. Zeker wat je net zegt. Of net naar voren had hier, dat is Donald Duck. Voor kinderen is dat ideaal natuurlijk. Dat is stikleuk. Ja. Nou, we gaan even kijken. Dank u wel hoor. Succes! Ik heb hier een bezoeker, mevrouw. Gezellig hier? Ja, het is heel gezellig. Lekker druk hier in de kerk. Ja. Wat is er allemaal te zien? Mooie spullen, ja. Zeepjes en kinderspeelgoed en alles handgemaakt. Dus ook iets gedronken? Nee, nog niet. Dat gaan we straks doen. Okay. Ja, maar het zou kunnen, want hier is ook een brouwerij in natuurlijk, met likeuren. Ja, dat hebben we ook gezien. Ja. Ook niet geproefd of zo. Nee, de proevertjes moeten nog komen, denk ik. Okay. Nou, veel succes. Veel plezier. Ja, dank u.
En mag ik aan u vragen wat we hier te zien hebben? Het gewichtdraaien van de stier, die noemen we Bertus. Van heel de stier? Van heel de stier, ja. Helemaal compleet. En de winnaar die krijgt de ham, die wordt geschonken door Riemers. Een ham? Maar een ham is niet van een koe, hè? Nee, die is van een varken. Oh ja, ik dacht dat Bertus geslacht werd. Nee, Bertus wordt niet geslacht, die wordt verder verkocht voor de fokkerij. Oké, nou, we gaan een rijke doen, hè? Dankjewel. Graag gedaan. Ja? Nou, ik zie dat ik hier een paardenliefhebster bij me heb. Wat is uw naam? Katinka. En waar kom je vandaan? Axel. Oké, uit Axel. Hey, een vraagje. Welke ras is dit? Dit is een tinker. Shiva en het is voor bijna 10. Wat is zo speciaal aan dit ras? Want ik vind dat die hele mooie haren, hoeven hebben. Lange manen. Ja? En ze heeft een speciaal oog. Aan deze kant heeft ze een blauw oog, aan de andere kant heeft ze een bruin oog. En in welke hoedanigheid ben u hier? Om te showen? Of? Ja, ik vind het wel leuk om mee te doen en om te wennen. Shiva heeft al gewonnen daarnet. Voor Simba. Ja, Simba moet straks nog even kijken. En het is ook gelijk een goede oefening. Want het zijn natuurlijk heel veel prikkels. En het is ook heel goed voor de paarden. Maar het is vooral heel gezellig. En ja, ik vind het dan wel leuk om te wennen. Want je bent natuurlijk altijd trots op je eigen paard. Hè? Nou ja, ik zou zeggen heel veel succes en bedankt voor de uitleg. Ja, super. Je ook bedankt. Het was hier een gezellige dag. Veel kraampjes en leutige spulletjes. En vertier voor de kinderen. Heel veel activiteiten en nog meer natuurlijk. Op naar volgend jaar, naar de 140ste jaarmarkt. En dan moeten we ook komen, hè? Hier op Steen.